Het lange wachten is voorbij. De basis van de onderweg is eigenlijk heel simpel. In een auto stappen, rond gaan rijden en als zo'n trigger zuus eindteken doen waar vervolgens niet meer in geknipt wordt. Dus spontaan, spontaan herken je niet, en eerlijk en oprecht. Goedemiddag. Zeg het eens. Is het open? Veel zin open, joh. Ja? En de wilt het weten natuurlijk. Ja, mogen we even binnenkomen? Ah, kom maar even. En dan vroeg ze die twee mee. Het besluit om op mensen af te stappen is eigenlijk een gevoel, een gut feeling. Dat ze denkt, door zit een verhaal aan vast. En dat kan oogcontact zien met lui, dat kan iets aan de gevel van een huis zien, 1000 kabouters in de voortuin. Of gewoon, ja, inderdaad, dat gut feeling. Dat ze denkt van, heeft wel iets te halen. Is dit nou een tennisclub, een biljartvereniging of een dartclub? Nee, veel zin een gepensioneerde vereniging. De tennisclub zit aan de andere kant. Ik focus me enorm op lichaamstaal, op ogen, op antwoorden die ik terugkrijg, door direct met de mensen een band te krijgen. En als dat in die eerste 2-3 minuten is gelukt, dan, en dat zeggen ze dan onderhand heel druk, dan vergeten ze de camera ook. En dan moest mensen zijn te vangen. De meeting. Ja. Dat is de ontmoeting tussen mij en mijn vrouw. Daar is het ontstaan, eigenlijk. Dat was die dame die net door de gang liep? Ja. Hoe lang bent u al samen? Nou, ik ben gescheiden en ik ben haar in 2011 tegengekomen. En er was een muzikaal liedje wat wij deelden, wat we alle twee erg mooi vinden. Dat heette The Meeting. We zijn in februari 2014 begonnen met proefopnames. Dat was bij Vlagen hilarisch. En vanaf april 2014 zien we eigenlijk onafgebroken op zender. Dus we begonnen het 10e seizoen in en we zien de 2500ste afleveringen al ruimschoots voorbij. Ook niet. Ook niet? Nee. Dus wat zeg je dat is trainen, hè? Dat is trainen van Venlo. Venlo, zeg ik toch? Ja, eigenlijk moet ik ook nee zeggen. Lu kijken niet meer zo op tegen televisie. Mensen zien door de jaren heen, ik werk nu ruim 20 jaar bij de Umroep. Mensen zien toch wel enorm gewend geraakt aan televisie. Ja, mensen kunnen me nog steeds enorm raken met hun verhalen. Of vrolijk, of hilarisch, of diep treurig. Want onderweg is eigenlijk als het leven zelf. En natuurlijk zien er uitzendingen die er echt enorm bovenhoed steken. Om wat voor reden dan ook. Een kentekenplaat achter een raam op de eerste verdieping van een huis. En daar stond Hein op. En er hongen slingers in de heg. Dus we dachten van, nou, dat is waarschijnlijk een feest voor Hein geweest. Of een feest van Hein, daar bel ze aan. Maar ja, de grootste trigger was het bordje Hein. Ja, dat is onze overleden zoon. Die is verongelukt. Echt waar? Ja, wij hebben 3 kinderen. Ja. En hij is de jongste. En hij woonde daarboven. En hij is 10 jaar geleden verongelukt. Wat erg. Ja. Ja, dat overvalt me nou. Dat kan ik me voorstellen, want wij dachten het is iets heel feestelijks. Ja, maar dat is het voor ons ook. Want hij woonde hier en hij was gek op auto's, vrachtauto's, tractors. Hij reed ook hele grote vrachtwagens en zo, dat kon hij allemaal voor zijn werk. En dit had hij altijd op zijn auto. En toen is hij overleden en toen heb ik dat daar neergehangen, 10 jaar geleden. Gewoon, het was zijn kamer ook, dus... En dat zijn dan van die dingen die komen pas aan de orde als ze een beetje gijs doorvrogen. Ja, en dat is enorm indrukwekkend. En dan krijgen wij dus, nu niet alleen van u, maar dan krijgen wij vaak hele leuke reacties op. Omdat iedereen hier in het dorp, zeg maar, kende hij. Dus daarom moest ze ook zo goed luisteren, maar daarom moest ze ook heel snel schakelen. Maar dat heeft er ook voor gezorgd dat ik ook, voor wat betreft diepgang, mezelf als interviewer enorm heb kunnen ontwikkelen door de jaren heen.